Hallo lieve luidjes. Ik dacht, ik kom heel eventjes een heel klein beetje live. Dat doe ik normaal heel graag. Het gebeurt nu de laatste tijd heel weinig. Met een hele goede reden natuurlijk. Kleine baby in huis. Die ligt nu te slapen. Ik heb geen idee voor hoe lang ze ligt te slapen. Dus het kan zijn dat ik ineens zeg, oké, doei. En dan ga ik haar uit bed halen. Dan weten jullie dat. Het is super lang geleden dat ik dit gedaan heb. De laatste keer was met baby Miraatje in de draagdoek. Wat natuurlijk ook heel gezellig is. Alleen daar wordt ze best wel een beetje wakker van. Als ik zo ineens begin te praten. Als ik een hele tijd al stil ben geweest. Dus daarom ja, lukt dat eigenlijk ook niet zo vaak. Het gaat wel heel goed met haar. Ze is goed aan het groeien. En goed aan het ontwikkelen. Ze heeft wel koelmelk-eiwitallergie. Dus de eerste weken heeft ze heel veel gehuild. Dat betekent ook dat ze eigenlijk niet uit een flesje kan drinken. Want dan moet je hypoallergene voeding en dat soort dingen hebben. En dat, nou, dat is een beetje ingewikkeld. Dus het gaat goed met ons, maar ik ben nog niet zoveel aan het werk. En op zich is dat niet zo erg. Mijn loondienstbaantje begint wel ook weer over 2 weken. Dus dan wordt het nog wat schaarser wat ik voor het haken kan doen. Maar goed, dat zal zich allemaal wel settelen. Daar heb ik vertrouwen in. De zomer komt er ook aan, dan haken jullie over het algemeen iets minder. Is het vaak wat rustiger voor mij qua vragen en zo. Dus... dat is een beetje hoe het ervoor staat. Een van de dingen die ik vandaag aan het doen ben, sinds ik hier nu net een uurtje geleden boven ben gaan zitten, dus pas heel kort, is kleine granny squaretjes haken. Ze zijn super hot en hip en natuurlijk bestaan ze ook al heel erg lang. En wat ik wil doen, wat nu mijn eerste doel is, is in kaart brengen welke color crafter kleuren ik nou eigenlijk allemaal in huis heb. Dat is van dat fijne acrylgaren van Scheepjes. Omdat ik wel eens, en dat kennen jullie misschien als je een deken wil maken en je denkt, goh, ik wil wel 5 kleuren. Welke kleuren pak je dan? Nou, dat vind ik echt best wel lastig. En veel andere ontwerpsters die hebben van die wasknijpers, waar ze dan de kleurtjes op doen, heb ik in het verleden ook wel eens gemaakt voor de Yarn & Colors, een aantal wasknijpers. Maar ik vond het dan toch alsnog niet echt duidelijk genoeg hoe het dan zou staan. Omdat het maar van die hele kleine, je krijgt dan maar zo'n stukje draadkleur. En je kunt er dan niet echt lekker mee spelen. Dus wat ik nu aan het doen ben, is dat ik van de Color Crafter bollen die ik nog in huis heb, ben ik 3 rondjes Granny Square aan het haken met een labeltje eraan met nummer en de kleur. En dan kan ik een beetje spelen met, goh, zijn deze kleuren leuk bij elkaar voor een deken of voor een tas of voor een mutsje of voor whatever. Dus dit zijn hele kleine projectjes, dus die kan ik lekker tussen het baby knuffelen door lekker doen. En dan kan ik een beetje in kaart brengen welke kleur ik eventueel nog mis. Dus dan heb ik weer een beetje meer overzicht. En het zijn lekkere kleine projectjes om te doen, dus die ben ik een beetje aan het doen. En het andere wat ik aan het doen ben is voor de club ben ik begonnen met de mozaïek haken cursus filmen. De allereerste filmpjes daarvoor. Dat wordt een cursus waarin je de 3 verschillende, of in ieder geval, ik weet niet of het de 3, maar waarin je 3 verschillende vormen van mozaïek haken leert. De inset mozaïek, de overlay mozaïek en de interlocking haken. Die komen dan met z'n drieën in 1 cursus. Leer je verschillen en leer je de tekeningen lezen voor alle 3. En leer je alle afkortingen, steken, uitleg die bij alle 3 horen. En dan kun je aan het eind van de cursus zitten er ook allerlei schemaatjes in. Dat je een eigen deken kunt maken in 1 van de 3 technieken. Of een eigen tas of zoiets. Dus daar ben ik mee begonnen. Eindelijk weer een beetje lekker aan het haken. Ik ben ook nog steeds bezig met mijn Hobbycation project. Daar heb ik hier volgens mij op Facebook 1 keer een fotootje van gedeeld. Op Instagram iets vaker. Dat wordt een mochila tas met daarop de tekst Read More Books. Daar ben ik nu halverwege de more tekst aan het maken. Ik denk ongeveer op de helft van de toeren. Maar mochila haken gaat gewoon altijd heel langzaam. Dus... want je moet vaak stoppen om je steken te modelleren en om van kleur te wisselen en om te tellen en dat soort dingen. Dus dat duurt nog wat langer voordat hij af is, maar dat geeft niet. Hij wordt wel heel erg leuk, denk ik. Gewoon een leuk tasje waar je je boek in kunt stoppen als je ergens op een bankje in het zonnetje een boekje gaat lezen. Want daar is het nu natuurlijk wel steeds lekkerder weer voor. En met de andere kindjes hier gaat het in huis gelukkig ook goed. Die zijn ontzettend aan het genieten van het mooie weer. Er worden elke dag allerlei prachtige hutten gebouwd. En kaboutersoepjes gemaakt. Dan gaan ze buiten grasprietjes plukken. En losse blaadjes oprapen. En daar allemaal soepjes van maken. En nou, die vermaken zich ontzettend goed. Er groeit hier ook van alles nog wat eetbaars in de wijk. Dus af en toe dan komen ze met bijna rijpe aardbeien en frambozen en aalbesjes thuis. Dus daar wordt ontzettend van genoten. En daar geniet ik met ze mee.
Dus eigenlijk hebben we het heel goed. En ik vind het ook leuk om te zien dat de website op dit moment ook nog heel goed bezocht wordt. Meestal is het zo dat het in januari, februari, maart veel beter is dan mei, juni, juli. Maar ik denk doordat de call van de postcards loopt en van de Filet Fantastic, dat jullie de website toch ondanks het mooie weer best nog wel goed weten te vinden. Dus dat is leuk om te zien. Dus ik dan toch ervoor aan het werk ben en vertalingen aan het maken ben en zo. En achter de schermen allerlei stomme plugins aan het fixen ben. Dus het is leuk om te zien dat er toch ook altijd wel mensen online zijn en patronen aan het maken zijn. Dat ik het niet voor niets doe. Nou, een van de andere dingen waar ik binnenkort weer echt actief mee bezig ga is met Pinterest. Dat is toch wat je zelf misschien ook wel doet als je een nieuw patroon zoekt, dat je even naar Pinterest gaat. En nog lang niet al mijn patronen staan erop. Op Pinterest. Want het is best een klusje om dat een beetje leuk te maken. En ik weet vooral ook nooit zo goed wat het dan goed doet op Pinterest. Dus daar ben ik ook alweer een beetje mee bezig. En met nieuwe patronen vertalen. Dat zien jullie hopelijk voorbij komen. Dat doe ik gelukkig niet meer helemaal alleen. Ilse helpt ook met een heleboel klusjes. Dus dat is ook fijn. Onder andere de zomerhoed van J4Yarn. Die komt vandaag in de Facebook en in de Instagram voorbij. En als je niet kunt wachten, kun je hem stiekem al op de website gaan bekijken. Er staat een linkje naar op de hoofdpagina. Een hele toffe hoed. En die kun je gaan haken. Die heeft Ilse vertaald. En is van J4Yarn. En natuurlijk die twee vestjes in kindermaat en volwassenmaat die vorige week online gekomen zijn. Er is een patroontje van een minion online gekomen. Gewoon een klein leuk projectje om te haken. Nog wat kleintjes van Attic24. Een sterretje, een Granny Square en een zonnetje. Dus zo blijft de website langzaam een beetje gevuld worden met dingetjes. Volgens mij staan er nog wel 200 of 250 patronen klaar waarvan ik toestemming heb om ze te vertalen. Waarvan ik er nog niet aan toe ben gekomen om ze te vertalen. En evenzo ben ik bezig met van alle gratis, niet van alle, maar van een heleboel gratis patronen die nu op de website staan, pdf'jes te maken. Daar is altijd heel veel vraag naar. En die worden onderdeel, of zijn onderdeel, worden in fases onderdeel, staan er nu al 50 in of zo, van het Een Mooi Gebaar Club Jaar abonnement. Daar vind je dan een heleboel pdf'jes van bijvoorbeeld alle Attic24 patronen, van alle GSF knuffels, van de postcards, maar niet van de andere Coastal Crochet patronen. Nou, op die manier vul ik dat langzaam aan, totdat daar een mooie bibliotheek aan pdf patronen is ontstaan. Dus wel alleen voor jaarabonnees dat je daarin kunt, want ik wil voorkomen dat mensen voor één maandje lid worden voor een tientje en dan daarna meteen hun abonnement weer opzeggen, maar wel alle pdf's hebben gedownload. Dat zou een beetje zonde zijn van al mijn harde werk. Daar mag ik mezelf tegen beschermen, dat doe ik op deze manier. Dus daar ben ik ook mee bezig. En ja, niet zo heel veel gehaakt de afgelopen maand. Maar wel lekker van de zon genoten, van de kindjes genoten. En Mira doen groeien en zo. Langzaam het wandelen weer een beetje opgepakt. Weer een beetje goed voor mezelf zorgen. Want dat is ook vet belangrijk. Dat je een beetje gezond blijft en zo. Zeker nu er vier van die kleine mensjes van mij afhankelijk zijn en eentje daarvan helemaal van de borstvoeding afhankelijk is. Is het natuurlijk wel belangrijk dat ik een beetje fit en energiek door het leven blijf gaan. Ja. Nou, en wat ik net al even zei, de granny cursus. Voor mij is de eerste stap daarvoor om in ieder geval een heleboel grannies te haken. Dan ga ik in de cursus dingen uitleggen over bijvoorbeeld hè, simpele dingen zoals het verschil tussen effen en meer kleuren. Dingen over verschillende haaknaaldmaten en materialen en hoe dat er dan uitkomt te zien, zodat je echt even een beetje materialenkennis. Dan ga ik het hebben over kleurkeuzes met een heleboel voorbeeldfoto's van oké, wat gebeurt er nou als je alleen maar zwart-wit kiest? Wat gebeurt er als je drie primaire kleuren kiest? Hoe ziet het er dan uit in een granny? Wat gebeurt er als je 5 tinten van dezelfde kleur, bijvoorbeeld blauw, 5 blauw tinten kiest? Dus daar ga ik een heleboel informatie voor verzamelen of zelf maken en foto's van maken, zodat ik dat met jullie kan delen. En dan komt er in die cursus ook hoe je ze op verschillende manieren aan elkaar maakt. Dus bijvoorbeeld met vaste, maar ook met de whipstitch en met stokjes en join as you go. Dat je dus niet hoeft te stoppen terwijl je bezig bent met rondjes haken.
Dus daar gaan we het dan over hebben in de cursus. En daarna komen er een aantal projecten in. Dus bijvoorbeeld, hoe maak je een tas? Hoe maak je een vest? Hoe maak je een trui? Hoe maak je een etui? Hoe maak je een pennenbakje? Dus wordt echt een granny square cursus waar je creatief leert kijken naar dat hele simpele ouderwetse oma-lapje. Ik ga ook wat vertellen over de geschiedenis van het oma-lapje, waarom ze zo heten. Ik vond het zelf best wel grappig waarom dat zo is. Dus dat komt in de Granny Square cursus en ook de mozaïekhaken cursus komt eraan. Ik weet nog niet helemaal welke er eerst komt. Ik dacht eerst, ik doe de Granny Square cursus voor 15 augustus, want dat is Granny Square Day. Maar dat blijkt toch nog wel een beetje te moeilijk te zijn hier in huis met kleine mensjes die nog niet zo'n ritme hebben, wat ook helemaal logisch is. En het wegvallen van de gasthouder, die paste altijd 2 dagen per week op en die hebben we vorige week onverwachts het contract mee stopgezet. Dus ook dat is weer een beetje zoeken. Dat het weer wat meer op onze schouders aankomt. Dat ik alle 4 de kindjes om me heen heb. En dan is filmpjes maken echt wel helemaal gods onmogelijk. Maar haken niet. Dus ik ga gewoon stapels en stapels en stapels granny squares maken. En als ik dan wel weer een keer tijd heb, dan heb ik er ook een heleboel liggen waarmee ik zo brrrtsch aan de slag kan. Dus dat is dan wel weer fijn. En dus daar heb ik heel veel zin in. Hallo allemaal. Allemaal leuk dat jullie het leuk vinden om mij weer te zien. Ik vind het ook heel leuk om dit weer even te doen. Ik zit echt al een paar weken zo van, kan het? En dan kan het eigenlijk niet. Maar nu kan het even wel. Althans, totdat ze wakker wordt. Ik heb hier de babyfoon naast me staan. Dus als jullie straks horen, dan is dat Mira. En dat is ook helemaal goed als ze wakker wordt natuurlijk. Het mag. Ze is ook leuk als ze wakker is. En ja. Even denken. Ja, in de mozaïekcursus ben ik nog even aan het nadenken, want het is een beetje saai om daar alleen maar dekens van te maken. Dus misschien wordt een van de dingen een tas. We hebben natuurlijk al de mozaïektas van Irma, die super gaaf is. En dat is wel het voordeel, want dat is die overlay mozaïek. Die moet je normaal na elke tour afknippen en dan heb je dus helemaal veel draadjes. En als je er een tas van maakt, heb je dat niet, want dan ga je in de rondte. Dus dan kun je ze aan de binnenkant een heel klein beetje mee laten lopen, de verspringetjes. Dus dan kun je wel de techniek leren, maar zonder al die draadjes. Een van de fijne dingen met al die draadjes is dat je een dubbele enveloprand eromheen kunt maken. Dan maak je eigenlijk aan de ene kant van je werk een lapje stof en aan de andere kant van je werk een lapje stof. En hier tussen zitten dan al die losse draaduiteindjes en die maak je dan aan de bovenkant dicht. Dus dan heb je een envelopje en dan zie je al je losse draadjes niet. Dus eigenlijk is dat een hele leuke techniek ook om te leren. Dus misschien maak ik er toch geen tas van, toch een deken. Alleen als ik dus al voor alle 3 de techniek een hele deken moet gaan maken, dan komt de cursus niet zo snel af. Dus daarom was ik even aan het kijken of er nog andere projectjes zijn die ook heel leuk zijn met interlocking of met mozaïek. Zodat je wel een idee hebt van, hey, dit kan ik met de techniek, zonder dat het nog een half jaar duurt voordat de cursus af is. Alternatief zou ik eventueel een of meerdere proefhaaksters kunnen zoeken. Dat ik wel alle filmpjes opneem voor, hey, dit is de techniek. Dat ik wel al een patroon uitdenk en uitschrijf. En dat ik dan aan een of meerdere van jullie vraag om het proef te haken. Dat zou ook nog kunnen. Nou ja, zoiets. Daar ben ik zo'n beetje mee bezig. Wordt dus wel een cursus, wordt een betaalde cursus in de club. En voordat allemaal mensen daar weer over gaan vallen. Ik blijf natuurlijk ook gewoon gratis dingen doen. Wat ik net zei, hè, al die vestjes en zo die zijn gratis gekomen. Wat Etik 24 patronen zijn gratis gekomen. Dus maak je vooral geen zorgen als je zegt, ik heb nu geen geld om te investeren of geld om uit te geven. Dan moet je dat vooral niet doen. Ik heb genoeg gratis dingen. Maar ook hier moet de kachel duur gebrand worden het komende winter. Dus is het ook handig als ik af en toe iets doe wat ik kan verkopen. Dus als een tas leuk is, dan doen we een tas. Dan doen we voor de overlay mozaïek een tas en voor de interlocking en de andere mozaïek techniek denk ik gewoon dekens. Die zijn leuk. Of een kussen, kan natuurlijk ook. Als het een beetje op elkaar lijkt. Dus en ik ben dus inie mini grannies aan het maken van alle color crafter kleuren die ik nog heb liggen in huis. Ik ben er zelfs een Excel bestandje voor aan het maken. Dan kan ik in aanvinken, deze kleur heb ik en deze kleur heb ik niet. Want dan kan ik bijbestellen wat ik nog niet heb. En dan heb ik uiteindelijk zo'n heel setje compleet. Waardoor ik makkelijker kan zeggen, hey, ik wil een granny square trui maken. Welke kleuren passen daar nou tof bij elkaar? Dus kun je zeggen, nou, is dit dan een leuke combinatie? Of is dit er dan leuker bij? Oh, dan moet die eigenlijk naast die, want dan wordt het mooier. Ik zeg maar even wat, hè. Maar dat is toch makkelijker met iets tastbaars dan op een scherm, vind ik. Dan heb ik weer een beetje een idee wat ik kan doen.
Hebben jullie ook een idee misschien? Want dan kan ik af en toe, hè, dan kan ik af en toe plaatjes delen van, hey, als je mee gaat doen aan de granny cursus, en dit vest heb je 4 kleuren voor nodig. En dan kan ik bijvoorbeeld een aantal voorbeeldfoto's maken. Van ik vind deze 4 kleuren heel leuk bij elkaar. En die 4 kleuren heel leuk bij elkaar. En als je een licht vest wil, dan zou je die 4 kleuren kunnen kiezen. Staat het je natuurlijk helemaal vrij, hè, om nog iets totaal anders te kiezen. Maar ik weet dat kleuren kiezen echt wel een ding is waar veel mensen moeite mee hebben. Dus daar ga ik proberen om in de granny cursus ook een beetje iets voor in te vliegen. Voor de mozaïekcursus kan ik daar eigenlijk vrij kort over zijn, over de kleurenkeuzes. Hoe groter het contrast is tussen je kleuren, hoe beter het patroon uitkomt. Dat is eigenlijk de hele korte versie van kleur kiezen voor mozaïekhaken. Het heeft wel nog best wel invloed, zeker bij de interlocking crochet, welke kleur je als voorkleur en als achterkleur doet. Maar daar ga ik dan nog voorbeeldjes van maken. Dan maak ik gewoon 2 proeflapjes met dezelfde kleuren, hetzelfde materiaal, hetzelfde haaknaaldmaat, maar dus de kleur A en kleur B omgewisseld. Dan kun je zien wat dat voor effect geeft. Dat soort dingen. In de granny cursus komt ook een voorbeeld setje van als ik dus Color Crafter gebruik en ik maak een granny op naald 2 en op 4 en op 6 en op 8. Hoe anders ziet dat er dan uit? Mensen die staren zich wel eens blind op wat er op het label staat van een wol, bolletje wol. Dan staat er iets op het label, bijvoorbeeld haaknaaldmaat 4. En soms zegt een patroon dan gebruik maar haaknaaldmaat 8. En dan krijg je een veel opener effect. Het kan wel. Andersom is het moeilijker, maar het kan wel. Alleen het hele effect van wat je aan het doen bent wordt heel anders. Dus je kunt ook niet zomaar zeggen, nou ik heb heel dun garen en ik ga het met maat 8 maken en dan wordt het een hele dikke lekkere trui. Zo werkt het ook niet. En met granny squares kun je dat heel mooi laten zien. Kun je dus heel duidelijk laten zien van, hey, als ik 100% katoen heb, dat is deze, op naald 2 gemaakt, krijg je een hele andere maat dan wanneer ik acryl heb op maat 4 gemaakt. Dus die maat is anders. Ook qua hoe duidelijk zijn je steken is het anders. Dit is veel pluiziger, hariger en dit is veel strakker. Dus allemaal voorkeur, hè? Wat je mooier vindt. Het is niet dat de een goed is en de ander fout is. Maar verschillende materialen hebben gewoon een heel ander effect. Dus bladidibla. Daar ga ik een cursus over vol proppen, want ik kan er uren over praten. Ook al is het maar zo'n simpel vierkantje. En natuurlijk is het niet alleen een simpel vierkantje. Hè? Ik heb die hele een mooi gebaarkal met 365 verschillende granny square haakpatronen. Dus als je weet van, hey, ik kan een vest maken op deze manier met 80 grannies, kun je daar dus ook een totaal ander granny patroon voor gebruiken. Kun je eens gaan kijken in die 368 een mooi gebaarkal haakpatroontjes en zeggen, hey, ik wil wel een jas met alleen maar van die. Of ik wil wel een jas maken met allemaal verschillende bloemen. Dus dan zoek je in de een mooi gebaarkal naar alle bloemen granny squares. Of ik wil er wel eentje maken met sterretjes. En dan zoek je een van de ster granny square patronen die erin zitten. Dat zijn er ook 3 of 4 of zo in de kal. Dus de cursus wordt echt een soort van receptenboek, beetje. En de mozaïekcursus ook. Want ook bij mozaïekhaken kun je zeggen, nou, ik maak 1 hele deken met 1 patroon. Je hebt dan van die geometrische patroonvormen die erin zitten. Of je zegt, nou, ik wil juist allerlei verschillende samples. Hè? Dat je 12 verschillende geometrische vormjes boven elkaar plakt. Dus er kan heel erg veel verschillende dingen kunnen daarmee. Dus dat komt zowel in de mozaïekcursus, leer je dus al die verschillende dingen. En in de granny square cursus ook. Dus dat is anders dan bijvoorbeeld de mensen die bij mij de kerstgebaarcursus hebben gevolgd. Dat was echt elke dag een patroon van A tot Z. En de granny square cursus wordt wel heel veel basisuitleg over de grannies. En ook wel een aantal projecten. Dus maak een tas of maak een vest. Maar daar vooral ook de uitleg bij. Als jij nou een granny hebt gevonden die 10 bij 10 centimeter groot is en je wil een vest maken, hoe kun je dat dan aanpakken? Hoeveel heb je er dan nodig? Hoe reken je dat uit? Hoeveel materiaal heb je dan nodig om het te maken? Hoe reken je dat uit? Hoe leg je ze op een handige manier neer dat je ze daarna aan elkaar kunt maken? Hoe kun je ze eigenlijk aan elkaar maken? Dus het is veel meer een soort van receptidee dan een precies patroon. Dan is recept ook geen goed voorbeeld. Geen goed woord. Even nadenken, weet ik hier een goed woord voor? Nou ja, dus het is veel minder, je moet precies toer 1, toer 2, toer 3. Het is veel meer een algemeen, dit zijn je basisingrediënten en dit zou je ervan kunnen bakken. Ik moet nog op zoek naar een betere analogie hiervoor. Er wordt gevraagd door Annemarie wat een goed garen is voor het comfy vest. Dat is de J4 Yarn comfy vest, is dat. Wat ik meestal doe als ik op zoek ben naar goed garen, is dan ga ik naar yarnsub.com. Yarn van garen en sub van vervanging. En .com, dan kom je op een website uit waar je heel makkelijk
vervangende garens kunt vinden. Dus als het garen wat J4Yarn voorschrijft, als je dat niet bijvoorbeeld makkelijk in Nederland kunt vinden, en het geldt dus voor elke garen, dan kopieer je even de naam daarvan. En dit is, hier hebben ze Lion Brand Heartland garen gebruikt. En dan stop je dat in de Yarn Sub website. Lionheart, wat zei ik nou? Lion Brand Heartland. Lion Brand Heartland. En dan gaat hij het zoeken. En dan gaat hij ook vervangende garen zoeken. En er zitten 12.000 verschillende garens in de website. Dat zijn er nogal wat. Dus je krijgt echt een hele variatie van vervangende mogelijkheden. En daarin kun je dan zoeken naar iets wat je in Nederland wel kunt krijgen. Soms moet je daar even een beetje voor scrollen. En daarvoor moet je ook wel een beetje weten wat er in Nederland te krijgen is. Maar ik zie hier bijvoorbeeld dat de Katia Planet is een goede vervanger. Nou, Katia weet ik dat er in Nederland best wel goed te krijgen is meestal. Schachenmeier Bravo Quick and Easy is ook een redelijk goede vervanger. Er staat dan bij hoeveel procent match het ook is. Dus daar zou je even naar kunnen kijken. Yarnsub.com. En dan de naam van het aanbevolen garen invoeren. En dan krijg je daar een ding uit. Wat een andere goede mogelijkheid altijd blijft, is ga naar je lokale winkel. Wees loyaal, steun lokaal. En neem even opgeschreven mee wat er in het vest zit. En dan schrijf je even op hoeveel gram per bol. En hoeveel bollen. En hoeveel meter per hoeveel gram, zeg maar. Dat soort dingen heb je even nodig. En dan kun je in de winkel een goed vervangend garen zoeken samen met degene die er heel veel verstand van heeft die in zo'n winkel werkt. Het is ook altijd leuk om in de winkel echt te gaan zoeken. Ik zie dat de Fildar Phil Frenzy ook best een goede match is. Hobby Amigo XL geven ze hier ook als een best wel goede match aan. Dus ik hoop dat daarmee je vraag een beetje beantwoord is, Annemarie. Dus, en zo niet, dan moet je hem nog even in een berichtje stellen. Dan kan ik je ook nog helpen antwoord geven. Ik ga nu denk ik weer nog even een paar grannies maken. En dan een nieuwsbrief klaarzetten voor vrijdag. Want dat vind ik altijd leuk om eventjes te doen. Ik probeer elke vrijdag een nieuwsbrief uit te sturen. Met daarin de nieuwe dingen die op de website gekomen zijn. Of wat weetjes over mijn eigen leven. Of als er ergens een leuke aanbiedingsactie is. Of ik mix hem een beetje. Het is niet alleen maar... kijk, dit is er deze week online gekomen. Want soms is dat gewoon maar één patroon. En om nou over één patroon een hele nieuwsbrief te sturen, dat staat een beetje duf. Soms zijn het nieuwe delen van patronen. Bijvoorbeeld van de Filet Fantastic of van de Postcard Call. Er staat nu steeds in, hey, het nieuwe deel is online met een linkje. Sommige mensen vinden dat prettig dat je niet naar een linkje hoeft te zoeken. En het betekent ook dat de mensen die geen Facebook hebben op die manier toch bij kunnen blijven. Dus daar ga ik even induiken. Ik vond het heel leuk om er even tegen jullie aan te kletsen. En ik ga lekker, als het lukt, in de tijd die er is, aan de slag met de twee cursussen. En laat me, als je het leuk vindt, nog even weten welke cursus jouw voorkeur heeft. Zou je liever een Granny Square cursus willen? Of zou je liever een mozaïekhaken cursus willen? Of wil je ze misschien wel allemaal en allebei en altijd en alles? Ik wil in ieder geval altijd alles. Nou, die positieve noot sluit ik hem af. Ik spreek jullie hopelijk weer wat sneller dan dat er nu aan tijd tussen zat. En tussendoor kun je me altijd... vragen, opmerkingen, knuffels, alles is welkom. Stuur me lekker op, dan houden we contact.